Goeien en welkom bij Boppenslag. Nog één keer een kwartuitsturing vanwege het scootjesielen, maar net minder leuk. We joggen waarom op het FK Vierleppen en zelfs een verslag van de eerste competitiewedstrijd van Cambuur. Maar eerst gaan we naar Den Bosch, want daar kwam van de middag de Olympische ploeg weer op Nederlandse boaiem. Ze waren feestelijk in helle, inclusief de Frieske sporters. Marit Bouwmeester helle zilver bij het zielen en Epke Zonderland zette de wraad op zijn kop. Maar zijn sensationele oefening op het rekstok dat hij goud mee woen. En Satisjen genieten ze volop van het grutse onthaal voor de Olympische sporters. Welkom dus. Ja, dankjewel. Het is nog geen Friesland, maar is het goed? Ja, het komt aardig in de buurt toch? Dus ik ga de goede kant op. Ja, hoe is het, Roos? Ja, leuk. Ja, ik dacht dat we nog een lange reis zijn, maar we hebben hartstikke gezellig in de trein en ik kom heel snel voorbij. Klinkt dat hees? Ja, we hebben natuurlijk een leuke Joon al hier en Justin Joon, ik nog wel aardig wat schreeuwt in de herrie in het stadion, dus ja, dan krijg je het. Epke Zonderland krijgt nog een enerverende week. Voetbal dan. Cambuur opende de nieuwe competitie juster met een uitwedstrijd in FC Volendam. Zowel de Ljouwters als de Volendammers hebben dit hier als doelstelling te eindigen bij de eerste 5. Een mooie test dus voor beide ploegen in de openingswedstrijd van het nieuwe seizoen. Initiatiefrijk en my left voetballen, dat is wat Cambuur wil in dit seizoen. En of Volendam er nou de goede instander van is, dat is nog maar even de vraag. Want de laatste 8 jaar wist Cambuur maar 1 keer te winnen. En dat wie vliegend hier. Maar de Ljouwters hebben een pikstart met een prachtige paas van De Leeuw naar de rechterkant op Oebele Schokker. Voorzet van Schokker en de intikker van Michiel Hemmen. De nieuwe spits van Cambuur liet hem ogenblikkelijk zien. Eerste minuut van de wedstrijd en Cambuur zit al op vastsprong. Prima voorzet van Oebele Schokker die het goed het oersjoch had. En hetzelfde hield voor Michiel Hemmen die keurig van het zinstander komt. Cambuur al na 1 minuut op een 1-0 vastsprong. En de Ljouwters weer een 4 bij de betere ploeg juster in het Fiskersdorp. Hier werd een onval over de rechterkant. Maar de voorzet Ebernij is het Hemmen en die skampt te hollen. Het hier samen 2-0 wijzen kennen. Volendam kwam er absoluut net om te pas in een sterk Cambuur. Hier is er balverlies van onvierder Jack Tuyp. En dan kan Juri Roze wat leuks bedenken. Hij hier mek naar rechts al lezen kennen, maar hij kiest van dit lapje. Het gaat correct door de goal van Volendam-keeper Sonny Stevens Hinne. En op een is het Cambuur dat de onval ziet het hier via Mark Dimas. Prachtige paas over de hele naar Oebele Schokker. Schokker met een mansie voor hem, komt naar binnen. En paast hem dan naar Juri Roos in het chansie van de onvierder. Komt correct te kwart om de 2-0 vol te maken. En zo domineerde Cambuur in de eerste helft. Kreeg ik de kansen. Ja, en het kan hem zelfs alleen nog maar verweten dat die kansen net al die aanmaken worden. Dit is Oebele Schokker. De ziet het Ekkers van afstand. Prima schot. Vingertipjes van Sonny Stevens voorkomen de 2-0 in dit geval. En zo bleef Cambuur dominant in Volendam. Mark Diemers. Bal aan de voet. Tjinstander opziekje en dan zelf zitten. Keeper Stevens hartst verrast. Oebele Schokker komt correct om de intikker te verzilveren. En zo bleef het lang 1-0 in het vadio van Cambuur. En is het hier Volendam dat er 1 keer uitkomt via De Lange. Maar de voorzet en de kopbal is van Michiel Kramer. Maar wat dramatisch keeperswerk van Dennis Telgenkamp. De communicatie met Mark Dijkstra is er net, maar de keeper komt echt vierstend te soft uit. En dan kan Michiel Kramer de 1-1 inkoppen. En dat gebeurt in de 44e minuut van de wedstrijd. De rest dan bij Cambuur, Sint Volendam dus 1-1. In de tweede helft docht Volendam wel wat meer mee. Hier een vrije trap van Michael van der Werf. Die het oer de goal van Telgenkamp hinnen. De kansen kregen de Volendammers net. En Cambuur bezocht het op een ei om gevaarlijk te worden. Hier is die orenkeeper, Sonny Stevens, echt net lekker vers. Maar de intikker van Roosde had hij wat mazzel. Hij zit precies op een goede plak. Alfons Arts zocht dat zijn ploeg in die eerste 20 minuten na de rest net echt lekker voetballen. Maar hier is de kans van Barto. In de 20e minuut in het veld komen voor de scorende spits Hemmen. Maar Barto stuit het op keeper Sonny Stevens. Dit weer de mogelijkheid op de vastsprongwest voor Cambuur. Het publiek voelt dat er meer in zit. Dus Cambuur supporters wie weer maar machtig mee reizigen naar Volendam. En de Ljouwters ziet hij op een eidenonval. Hier de oertreding. En dan de vrije trap. Mark Dijkstra zal hem met dat klusje beleggen. Hij sjocht naar de 16 meter. En vindt Marco van der Heijden. Dramatisch keeperswerk in dit keer van Sonny Stevens. Maar het is wel de 2-1 van Cambuur. In de slotfase, dus heel belangrijk. Ja, ik zag één speler van een bij de vrije trap zeg maar buiten spel opheffen. Die stond daar links achter in de verdediging in de 16. Dus ik dacht slim, dan ga ik gewoon ernaast lopen aan de andere kant. En ja, Marty geeft hem heel goed voor. En volgens mij dacht de keeper nog dat hij hem kon stompen, net als de eerste helft bij ons eigenlijk. En ja, ik kon hem net verlengen, dus toen ging hij erin.
Ik heb nooit het gevoel gehad dat hun nog een goal zouden maken. Optisch waren ze wel wat beter, veel lange ballen. Maar wij wonnen veel duels, pikten veel tweede ballen op. Dus wat dat betreft zat er bij hun geen gevaar in en hebben wij ook weinig of niks weggegeven. Wat wel zo was, je mist op een gegeven moment een paar goede mogelijkheden. 1-op-1 Martijn en de keeper. Nou ja, op het moment dat je dan die ballen niet erin schopt, ja, dan kan het wel eens heel sneu voor ons zijn dat je dan hier maar met een puntje weggaat. En ik ben blij dat vanuit de standaard situatie alsnog de 2-1 valt. En die overwinning van Cambuur juster in Volendam wie ik terjochte. Vaak wisten de Ljouters net te winnen, maar nu 2 jaar op Riegen. In Cambuur begint de nieuwe competitie dus prima, maar een 2-1 overwinning in en op Volendam. En komende vrijdag speelt Cambuur de eerste thuiswedstrijd van het seizoen. Fortuna Sittard is in het Cambuurstadion dan de tegenstander. En dan IJssel Heerenveen. De 24-jarige Guatemalaan Marco Papa speelt per 1 januari 2013 voor 3,5 jaar bij Sportclub Heerenveen. De onvaller en international van Guatemala speelt nu in de Amerikaanse competitie voor het Chicago Fire. Heerenveen hier de onvaller graag per direct oernemen won, maar dat woerde de clubleiding van Chicago Fire net. De rol van Papa is voor de club zo wichtig dat er eerste competitie in Amerika aanmaakt. Papa speelde toen 2008 voor het Chicago Fire en kwam 28 keer uit voor de nationale A-selectie van Sien Heitelaan. Bart Helmholt is nu een Fries kampioen vierleppen in Weensenburn. Geen vierensprongen, maar met 20 meter zontje wie hij titelverdediger Tevens Hopma kreeg de baas. Juster zochten we de winnaar op in Burgum. De dag na het Fries kampioenschap. Je kunnen dan alles rustig besinkelitten en relativeren. Bart Helmholt pakte zijn 5e Friese titelsnummer in Weensum. Het ging net al je van een leien dakje. De favoriet wie hielendal net wist van hemzelf en pakte daarom sneuwentemoen even de pols om een extra trainingje. Ja, nou, ik weet de laatste 2 weken natuurlijk al net heel erg geweest. Ik heb wat wedstrijdjes gemist. Theeuwis pakt er eentje, Arne en Isbrand die springen allebei hartstikke best. En zelf wie ik net zo sterk als dat ik in de weekend daarvoor wel wie. Dus daar was net heel zeker van natuurlijk. Ja, dan ga ik eerst aan de hut nog een paar sprongjes maken om te zien van nou, je rent het nou, zal ik het zelf wel dat het rent. Ja, toen me aanstaat ik van nou, het gaat wel redelijk. Maar de eerste 3 sprongen wie ik dat gevoel gauw weer kwijt. En meestal wilde de wedstrijd voor de Jippen brekken. Die sprong liep het goed, maar hij gaat te vlug hoor. Komt vol 4, vol richting 9 meter. Maar dit is absoluut nog net de topsprong die hij zien laten wil. Ja, nou, dat ik wist wie van die finale, dat wie ik eigenlijk helemaal nog net. Want ik mocht in de voorrondes als 4e springen, 3e of 4e. En daarna kwamen Thomas en Nart nog. En die konden allebei eigenlijk heel makkelijk om je heen. Maar in 1860, ja, dat stelt voor die jongens ook net heel veel voor. Dus eigenlijk komt maar gelok de finale in. En nou ja, zo gaan we het ook maar wat benaderen. Van nee jongens, dit wordt een nieuwe wedstrijd. De finale helemaal alles opnieuw, gewoon schoon. En knallen met die hap. En ja, dat pakt er gelukkig goed uit. Wat betekent onder zo'n wedstrijd dan een coach voor jou? Ja, heel volle. Arend we zijn jongens die heel veel analyseren en bezien. En nee, we hebben meer hetzelfde idee hoe we hier hebben. Maar juster bewezen sinds eerst een heel bot. Wat ik oors eigenlijk nooit had, dat ik echt onzeker werd. Ik nou net 3 sprongen en ik bleef dat we een pauze hier van 10 minuten. Dan gaan we met elkaar wel op tafel zitten. En Arend had me bij de neus pakt en een jongen kapje er even voor. En ik denk wel dat het heel belangrijk was dat. Nee, dat klopt eigenlijk wel. De laatste 2 weken wie telkens van nou, de insprong wie net 100 punten, de onren wie net goed genoeg. En het zit net helemaal 100 punten tussen deren goed. Maar toch had hij het voor ik ook kregen en had hij de 4e sprong maken. Hij maakt het zelf van. En hij maakt het zelf de fouten, dus die maakt het zelf goed van. Ik kan het bevestigen van wat er mee bezig is. En zei Juster van jongen, kom op, kop leeg. En hij is nog 2 sprongen. En nou moet er komen. Dat is, anders is dat het enige wat ik dwang kan op zo'n dag. In de finale had Bart nog 1 sprong te goede en stiert de winnaar van Verline hier, Tevens Hopma, op het eerste plak met 20 meter njogen. Als zo vaak reed Bart het correct weer op. We naderen de absolute climax. Bart Helmholt, kan hij nog een draai aan om dit FK? Het is zijn laatste finale sprong. Het is meestal zijn beste finale sprong. Hij pakt hechten, hij pakt een soort hechten en ja! Het zit erom, het zit erom! Het is correct al of correct net verder, maar het is centimeter werk. 20 meter zandje, hij flikt het toch weer in zijn laatste sprong. Onvoorstelbaar hoe hij dat elke keer weer doet. Ja, dat is echt een kwaliteit. Ja.
dat bloot zo. Blijkbaar heb ik die druk een beetje nodig om je 100 punten scherp te krijgen. En ja, ik ben blij dat ze kan. Bart heeft wel de kwaliteit om gemakkelijker die 4 sprongen te maken. Ja, en ik hoor toch langzaam in zijn wedstrijd groeien. Ik ook het net zo heel makkelijk. En ja, ik speel dat we 4 sprongen hebben net voor jou. En daarmee is Tevens Hopma zijn Friese titel kwijt. En moet hij genoegen nemen met je tweede plak. Nee, ik zie het gewoon lekker in de wedstrijd. En ik hier een 4 sprong. 20 meter voor mij is gewoon een 4 sprong. Ja, hij is dan altijd het gevoel van god, er zit misschien wat meer in. Je bent zo lekker in vorm en het gaat zo makkelijk. Dan is het voor mij heel moeilijk te accepteren dat je dan flenst op zulke paar centimeters. Als je hier 21 heel sprongen, ja, dan moet je het accepteren en dan weer er 4 uit de beste. En nou bloedt het gevoel zeuren van ja, misschien hier ik het ook gewoon kennen. Beide man gaan op voor het Nederlands kampioenschap op 24 augustus in Drielst. Maar als het onder de hond van Bart loopt, zal Tevens daar echt net winnen. Ons via deze opslag. Aanst is door het Scootjesjournaal, Joert van Uitstarem. Ik wens je een heel mooie junta. Doeg!